gewoon ik. De eend die kon zo doorlopen in één mooie rechte lijn. Bij de vijver zit een eend. Bij de boerderij een kat. En in het bos een vos. Wolf. Wij uit en deed het hek achter hun beide konten dicht zo. En liep zelf boos door, zo naar de boerderij toe. Deed de deur open en knalde de voordeur dicht zo. Bam! Liep zelf boos door naar boven toe. Liep de slaapkamer aan, jongens, begonnen de scheldwoorden in het rond te vliegen. De eend zwam dus driftig op en neer, terwijl het vogeltje zo opgewonden langs de kant heen en weer hipte zo. En daar, linkerpootje erbij, linkerpootje. En de billetjes, de eendenbilletjes. Kunnen we nog meer billetjes? En de snavel, ja, de snavel, de snavel. Ja, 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 ja. En langzaam, langzaam wordt de... Op fluwelen pootjes sloopt de kat naar voren. En die dacht... Kijk uit! Aan de rand van het bos. Een boze. Een angstaanjagende. Een bloeddorstige. Wie weet het, jongens. Roep het maar, zijn zondagsgezicht. En opa die zei... Kijk, Peter. Nou is dit sprookje wel goed afgelopen. Dit hekje, dat blijft dicht. Dit hekje, dat blijft dicht. Blijft dicht.